Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. Ja, leefkiekers, het is weer zoiets. Annie heeft me een paard gestuurd, het zunken in de log. Dus dat betekent de bloemen in de hoofd. En hoe kan ik het beste hier? Gewoon, ik ga naar Diana bij Limburgplant. Hé hey Diana, wat ben je allemaal aan het doen? Goedemorgen Ton. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, wat denk ze? Ja, ik zie het weer volop. Dus niet te geloven. Oh. Maar dit is eigenlijk de moot van tuin wat ik heb. Is het 10? Oh, nou, dat is ongeveer de moot. Dat is toch een aardig stukje tuin, Ton. Dus ze zus, kennen we heel goed een kwiet. Ja, wat is dat voor bloemen hier? Of wat is dit hier? Dit is een lampenpoetssoort. Ja. En zit hem. En dat heet Black Beauty. En dat Black Beauty, daar krijg je eigenlijk zwarte aren. Een beetje grijs-zwart. Later op de zomer. En ik vond het eigenlijk wel hier bij dat hele tafereel vond ik het wel passen. Een beetje in dat grijs, groen, zwarte bloempjes erin. Hè? Ja, ik zie niet van alles dan. Wat staat hier allemaal zo ongeveer? Ja, rhododendrons vind ik altijd mooi. Die blijven groen. Die gaan zo meteen mooi bloeien. Werden natuurlijk ook wat hoger. Kletten ook een beetje aan. Hebben ze altijd een beetje groene afscheiding. Dan pinusboom. Ook heel erg mooi. Blauwgras. Blijft ook eigenlijk zomer en winter blijft het die kleur behouden. Ik krijg later in de zomer ook van die beetje beige-achtige pluimen erin. Hè. Andromeda, een soort heide. Bloeien nu, roze bloemkes. En die hele strook met de pluimhortensia's, die wat niet hoger waren als dit. En die bloeien nog die hele zomer. Oh, dus dat ziet er behoorlijk goed, zeg. Ja, het is even passen en meten. Hè. En voor ons is het gewoon, dat we ook kunnen laten zien van zo ziet het uit. Dus dan kan de klant ook kijken van, oh ja, zo ziet het uit als het gepoord is. En die combinatie kan ze maken. Dus ja. Ja, de boom die zullen wel weer langzaam groen weer, of niet? Wat is dat hier voor een boom? Het is behoorlijk geknipt. Ja, dat hebben we behoorlijk gesnut. Dat hebben we omgepoord. Dus nog eerst een andere kant van de tuin. Dat hebben we hem flink gesnut. Hier teruggepoord. En dan zullen ze kort bij kijk, zullen ze later shirtjes het maken. Ja, ik zie het. Het is een acaciaboom. Maar niet gewoon een acacia wie iedereen hem kent, maar een kronkelacacia. Die krijgen we allemaal kronkeltakken. Ja, mooi. Dus ja, en ik zie de zijkant hebben ze dichtgemaakt met Ja, de leiboom die gaan zo meteen, die zijn al in de knoppen komen. Het is een amberboom, liquidambers. En die gaan zo meteen in blaad komen. Ja, en dan hebben we hier een hele mooie afscheiding. Dus, dat is privacy. Een beetje privacy, ja zeker. Ja. Nou, dan ben ze behoorlijk aan de gang, zeg. Ja, dus... Wat zie je hier? Is dat een paashaasplant? Of een paas-eiplant? Volgens mij af en toe verstoppen we hier nog wel eens links en rechts. Dus nee, op de paashaas nog het wachten. Ik wou al een ding gekomen aan zo'n paasplantje, maar dat werkt. Ja, dat kent. Krijg ze erbij. Ja. Oh, krijg ze een eiken erbij? Straks bij het eiken erbij, zeker. Oh, dat is wel fijn, zeg. Ja, ik zie wel, is dat allemaal afgepast wie dat erin steekt? Of? Het is een beetje passen en meten. Dan moesten we niet te kort bijeen zitten, niet te ver uit elkaar zitten. Als het dadelijk gepoord is, dan doe ik er ook het boomschorzen verheer. En uiteindelijk gaat het wel net in elkaar overgroeien. Maar ik ben altijd een beetje aan het denken van, vecht dat net of vecht dat net. Maar dat wordt zo hoog, dat wordt zo hoog, dat gaat groeien. Dus daar moet je ook rekening mee houden. Oh, dus je moest wel even een klein plannetje maken dat ze zegt, nou ik zit de hoger groeien, die gaat naar achter toe en de leger naar voor. Ja. Zeg je het zo goed? Ja, dus is het goed. Dus kan ze beginnen. Ja, ik wil best beginnen met het gras ermee, maar dat is ook paashazengras, of niet? Dus het gras is groen hier nu. Nee, we hebben hier inderdaad 2 weken geleden hebben we nu grasmatten gelegd. Die leveren we ook, dus dit stukje moet ook opnieuw aangelegd worden. En nu we kunnen langzaam al erop lopen, dus we gaan het deze week ook een keer maaien. En dan merk je nu als de zon gaat schijnen, dan gaat het wortelen. Ja, dan hebben ze dadelijk het verschil ook niet meer tussen dat stuk gras en dit stuk gras. Scooper heeft het zich al goed bekeken, dan denk ik gewoon op het nieuwe stuk gras liggen. Dat zal ik ook gaan liggen, dan is er niet bijna het bed liggen. Nee, dat vind ik echt gelijk hoor. Maar zo'n grasmat, is dat moeilijk om dat te liggen? Nee, het is gewoon zorg dat die ondergrond goed geëgaliseerd is. Geen bobbels en geen koelen erin zitten. Zoveel mogelijk steen weghalen. En dan is het bemesten. Ja, en dan liggen ze de grasmatten erop. Maar ik zal het niet kunnen. Ja, weet ik niet. We zeiden dat.
kijk. Nee, maar ik kom daar langs wel naar dicht door hulpzoekbaar. Dan kun je het helemaal goed. Ja. Want als je dit hier zo ziet, dat is er voor mij helemaal zeg. Ja, dat is mooi hoor. Ja. Is er nog veel werk om alles klaar te krijgen? Nog voor de Poorten bedoel ik? Voor de Poorten, dat moet wel lukken dan. Maar goed, het is de voorbereiding hè. Je kan wel zeggen van ik doe dat plantje in de grond. Maar goed, dat moet ook de juiste pot grond erbij krijgen. Het gaat moet groot genoeg zijn. Zorg dat er geen kleilagen in de grond zitten, wie dan ook. Dus als dit putje maar zo groot is. Dan zeg ik altijd, maak het gaat 2 keer zo groot als het putje is. Zit het niet zomaar erin, want dan doet die plantje het niet. En dat is, ja, dat kost even tijd en werk. Dus het is altijd de bedoeling dat het putje zeker 2-3 keer zo groot is. Het gaat ongeveer 2 keer zo groot als het putje maken. En dan gaat grederen. En dan mengen met het gooie potgrond. En dan gewoon mengen, plantje erin, water geven. En als ik het goed begreep, is het altijd eigenlijk dezelfde procedure of ze doen een boomzit of een hekplant of een gaalwaard. Je moet altijd een groot gaat maken en altijd zorgen dat er voldoende meststoffen aanwezig zijn voordat ze erin zitten. Zorg je dat de grond goed voorbereid is. Als dat niet gebeurt, ja, dan kan ik tegen nu al zeggen dat het plantje het niet prettig gaat. Ja. Ja, het is net zoals je gaat koken. En de kook zit niet gaar en ze dan niet eten. Ja, klopt. Of te pakken ze verkeerde botter. Ja. Ja. Dan brand je het aan. En dan brand je het aan. Ja. Dat moet de vriend niet hebben. Nee. Kom eens kijken naar de bollen wat we in een grondje hebben gezet. Ja, Diana, dat is een tuintje wat we een paar uitzendingen geleden hebben, Jan Begos. Ja. En het ziet er toch al leuk uit, vind je? Ja, het is goed aan, alles is goed aan. Ze zocht de alliumbollen die zijn uit de grond komen. Dus daarom heb ik ook nog hier geen boomschorsen neergelegd. Ik dacht, ik wacht even. En als die dadelijk goed gebleut zijn, dan wordt alles gehaakt en geschoffeld. En dan komt er een laag boomschors overheen. En dan, dus ja, de rhododendrons zijn goed aan het gaan. De boom heeft zich goed gekregen, hebben we ook weer verplant. Druk gesnoeid, flink druk geknipt. En hoe ze dat, nou, dan begint de roet te springen, dus dat is een goed teken. Ja, alles bleut, alles greut en alles bleut, zeggen ze wel. Bleut en alles greut, dus ja. Dus Diana, dus het is eigenlijk overal bloembollen tussen zo'n beetje. Ja, ik vind het wel mooi uitzien dan. En die gaan zich ook vermeerderen. Dus volgend jaar hebben we meerdere narcissus en tulpen en hyacinten en allium. En dan hebben ze dadelijk, ja. En dan moest je die elk jaar eruit halen of je werkt dat? Nee, dit is niet. Die kan ze laten zitten. Dus die duw je één keer erin en is klaar? Ja, en dan, dan gewoon die zich gaat vermeerderen en uiteindelijk ze blijven niet voor eeuwig zitten. Dus, ja. Maar wel de hele tijd? Een hele tijd, ja. Ja. Tulpen. Trouwens, die kent ze eten, Ton. Tulpenblaaien. Ja? Ja, die kent ze eten. Ja. Goed maar eens. Ja. Lekker. Ja, op een bepaald gerecht is dat lekker. Ja, dat is lekker. Een bepaald beetje zoetigheid aan. Ja. Ja, de tulpjes wat die jongen heeft geplant, die komen ook goed, hè? En zelfs al de bloemen beginnen al open te gaan. Ja, het goed geloesterd. Ja, maar het is fijn neergezet, moet je zeggen. Ja. Ja, mooi. Ja, heel net. Oh, hier is het toch geweldig, als dat hier te geluid. Och, daar kunnen we het hier. Het poortje zeg. Oh, het gaat dus goed, zeg. Ja. Eens kijken wie hem wint, hè? Wat gaan we doen? Ja, Ton. Wil ik me eens verzetten? Oh, dat gaan we zitten. Wat gaan we doen? Welke kleur vindt ze mooi? Ik pak gestippeld. Oh, de stippeltjes. Ja, ik gooi van blauw. Van blauw toevallig. Goed. Allee, eens kijken wie hem wint. Ja. Ja. Oh. Ja? Ja. Oh. Non de G. Ja, beste kijkers, zo kun je hier ook even gaan tikken. En dus ook het te winnen bij TV11 nu, dit race. Heb je gezien hoeveel eieren dat er logen net? Als je het weet, bel of mail. En je weet niet wat voor cadeau dat je kreeg. Ik zal zeggen, toen de volgende week bij Aanpoorten met Diane en Ton. En een fijn post. En fijn post, ja, fijn postdag. Ja. En als ze flyer over hebben, dan gaan we wel even langs. Dan gaan we even langs, is goed. Aanpoorten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.